Echt een flikker, joh. Ah, hit! Equalisatie buiten de ruimte, kom! Zo druk? Ja. Ja? Maar ik heb hem gedaan. Doet hij? Doet hij? Nee. Ja, ja, sorry. Ja, ijzerlijk. Ze zitten volgens mij. Wij komen er even bij. Oh, hallo. Ik weet niet, dus, laatst zag je net eentje helemaal achterin. Oh, verrek! Hier zit die kluis. Ja. Ik ga naar hem toe. Ik kom naar jou toe. Ah, hé? Die kluis die zit hier achter. Ja, en ze zitten daar links. Ja. Maar die G... Oh. Naar achter. Oh, nekshot. Ja. Oh, meteen een nekshot. Ja, want ze zitten meteen daar ergens in die opening. Ik heb geen idee. Nee, Nels, die kluis, die zit hier aan deze kant. Wij stonden met z'n allen voor die kluis. Bij die loket toch? Bij de loket, daar in die zigzag. Daar zit die kluis. Dus dan stonden wij met 5. We hebben de klasjaars open gedaan. Maar de marshals zijn erbij aan het wachten totdat het gewoon licht is. Ja. Naar de racepaan, ja hè? Wat dan?
Waar zit hij? Daar, achter die... Net. Oeps. Ed? Door je? Ik zie weer geen flikker, hè? Hè? Waar zit hij? Ja, wacht nog. Oh, je had er een. Tering, joh. Ja, ik zie weer. Ja, slaat constant. Garage, zei iemand. Hè? Dat is zo'n kant. Oh, dat is weer wat eerste keer. We hebben die bangen drukken. Dat is weer niet ding aangepakt. Ik heb toch. Ik heb nu links al weggehoord. Ik wil dat hij ook weggepakt. Moet die even doorlopen nog een keer. Ja. Ja, dat zou als je geld met de route wel liggen weer. Oh, dat is hier zo. Ja, dat ligt door het scherm op. Dat toch op de roep. Je moet hem afpakken. Dat ding nog een groen of... Huh? Dat ding nog een schoen of... Ja, dat is blijkbaar wel groen geweest. Ja, echt Oh, waar. lekker. Echt waar, joh. Zie je nog niks meer. Ik veeg er 3 keer overheen. Waar zit hij? Maar hij zit hier achter een auto. Oh, hier echt achter die groene. Ja, op zwarte, ik weet niet wat dit is. Ja, wacht even. Hij zit hier. De eerste auto die je tegenkomt. Kan ik niet op. Strike Force, the Rebels currently have 2 gold pieces. Come on, Strike Force. Zit hij daar nog? Ja, goed.
Zit hij achterin? Ja, ik neem die ketting doorheen. Hè? Ik weet niet waar die gozer zelf heen moet. Ja. Ja? We zitten er nog steeds achter. Daar is Ik ook de andere kant op. daar zat er net. Goed. Ah, ik zie echt een vlekje, joh. Ah, hit! Echt waar, joh. Alleen maar in mijn fucking nek. Ja, als het groen is mogen we, als daar groen is. Nee, we mogen die daar stelen. Nee, Volgens mij niet. nee. Wel? Wel, weet niet. Volgens mij niet. Hoi. Ja, het was een hit natuurlijk. Ja? Ja. Maar ik mag niet op u schieten omdat je hier bij de respawn staat. Oh, geen probleem. Nee, geen Ja, probleem. dus ik ga naar de respawn. Oh nee, ja, ik liep er net uit. Ja, ik wil niet natuurlijk niet spawn killen. Ja. Nee, Gib het. Ik zag jou die kant op Ja, ik dacht- en ik loop er net uit. Dat is geen probleem, joh. Ja, thanks. No problem. Nou, dat is nog één.
Ik zie niks, ik weet niet waar ze zitten. Het is te donker. Ja, nee, maar ook mijn beeld. Oh. Hé, ik klap hem achter jou langs. Ik leg die conversatie buiten de ruimte, kom. Zo druk? Ja. File? Ja, ik moet even zorgen dat we verdedigen dan maar. En dingen. Dat gaan we niet doen, hè. Huh? Ja, die Marshall staat daar rechts en ook als een dood te houden. Oh, hier die goed houden. Maar dan gaan ze wel tegen zagen dat ik ligt de camp leggen, dus het is lekker straks. Ja. Dat mag niet. Ik was toch al links zijn, want hier is niks meer te beleven, hè. Iedereen staat hier. Ik ga hem wel langs aan de kant brengen. Ik kan je rechts langs. Ja, ik ga wachten als je goed is. Ja, maar is er al iemand al lange weg hè, met de goud staan, hè? Je loopt door naar links, hè? Hey! Ah, ik weet niet hoe dat is nou, kent iemand, hè? Hey! Je hebt kans langs links doorgelopen, hè? Ja, je is langs links, langs het gebouw doorgelopen. Zie je? Kunnen we pakken? Hè? Dus dan loop ik die kant op. Ja. Hé jongens, ik heb goudstaaf. Ja, want ik heb gevraagd. Nog niet doen, hè. Hè? Jezus. Deze ik wel schaduw. Dat kan rond of is dat van in? Ja, die kan van ons. Dan zit hij ook te pieken, dus daar ga ik niet voor lopen. Ik zie dat niet van. Van de tegenpartij. Nee, dus volgens mij begint het. Hij heeft geen bandje. Ja, dat is van ons. Ja, had ik. Ja, die ene is van ons, die loopt daar op de hoek. Wat vind jij zelf een geschikte laatste net? Ja, dat is een lang. Ja, maar ik denk dingen. Dat is toch wel eens. Ja, ik kan weer door, goed. Batman! Doe jij jongen? Ik denk dat jullie ook gewoon staan en helemaal op moeten doen. Ik denk dat de ricochet tegen mijn hoofd.
vast. Ik kan hier niks doen. Ik weet van waar dat komt, dat raak ik niet aan. Waar zit hij? Achter dat ding, achter dat bocht, maar die komt gewoon pieken tussen alle plekken dat hem kan. En die schiet juist boven je auto, dat raken wij niet aan. Maar die raakt dat ook niet, hè. Kun je hem even onder de buurt houden, dan ben ik langs. Anders word ik verschoten. Ja, is goed. Nou, dan moet je gewoon dit mee doen. Ja, moet gewoon Marshall, dan schiet Ja. iemand. Ja, oké, maar... Ja, dat zou ik gewoon doen. Nee, in één keer tak, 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 tak. Tering. Ik heb daar wel al wat volk liggen. Die bank wordt er meer geroepen. Nou, eentje die had hem per ongeluk al gepakt. Hé? Eentje had per ongeluk een goudstavel aan mij gegeven. Ja, man. Met groen zijn die echt op gaan. Ja. Ja, er zit een stoplet hier in de laatste minuut. Yo. Ja, de laatste minuut van deze missie is alles knap. Stil, bouwbakken en zo is jouw team maar winnen. Ja, die eentje van ons zit hier om de hoek. Gewoon uit op ons. Nog 30 seconden. Ja, eentje had hem al aan mij gegeven. Ik heb hem hier in mijn dumpuis. Ja, er zit ons einde spel. Nu te stoppen met vuren en te verzamelen in het midden van het veld. Er zit ons einde spel. We mogen verzamelen in het midden.